Katholieke kerken in heel Nederland hebben van de middag de klokken let voor aardbevingsslachtoffers in Syrië en Turkije. Dat baarde ek in de Bonifatiuskerken in Dokkum. Nou, het is op verzoek van de bisschop geweest om aandacht te besteden aan die verschrikkelijke ramp in Turkije en Syrië. En ja, de klok is nou eenmaal ons communicatiemiddel. De kerken letten haar een klokken om 1 uur middags. Een symbolisch tijdstip, want op datzelfde moment begon in de moskeeën het vrete middagsgebed. Takomstijn is er een grote collecte in de katholieke kerken om geld in te zamelen voor de slachtoffers. Er is ook gevraagd door de bisschop om een extra collecte te houden. Omdat dat geld kan dan worden overgemaakt naar Turkije en naar Syrië toe. Maar op dit moment is in ieder geval de verschillen tussen de geloven een beetje aan de kant gezet en zijn jullie nu op deze manier één. Dat is zonder meer, ja hoor. Bij de moskee hebben ze van die mooie toeters, luidsprekers op het dak staan. Maar dit is dan ook toch wel tamelijk indringend, dat hoor je wel.